De 93ste Giro d'Italia zit daarop. Hij won de Giro, Ivan Basso. En de Rabo-renners eindigden met 4 bij de eerste 30. Bauke Mollema eindigt knap 12e. Kruiswijk debuteert met een 18e plaats. Ardila rijdt zijn beste Giro-uitslag ooit, 15e. En Pieter Wening vinden we terug op de 24ste plek. Ja, het zit erop. Ik ben wel blij dat het erop zit eigenlijk. 3 weken afzien, dus... Ja, gelukkig wel. Hoe was jouw Giro? Nou, ik ben op zich tevreden, dus... Voor als ploeg hebben we goed gereden. Ik was zelf de eerste 2 weken was ik goed. Daarna heb ik een paar mindere dagen gehad, maar van het weekend was ik ook gewoon... Van het weekend was ik weer terug op het oude niveau. Dus ik ben op zich tevreden. Je eerste Giro zit erop. Oh ja. Was mijn weg. En je rijdt bij de eerste 20. Ja, dat is mooi. Dat is een mooi debuut, hè? Maar het... Zijn we vandaag of zijn er voor de start, maar tijd doet altijd weer pijn. Dus. Ja, blij dat het erop zit. Was op zich een mooie tijdrit om af te sluiten, maar gisteren was toch echt, het klassement was in principe gemaakt en ik ben wel vol vertrokken, maar de tijdrit ging niet geweldig, dus ik ben er wel van genoten. Ben je tevreden met je klassement? Ja, ik denk het wel. Ik ben 12e gebleven, lijkt me. Dus ben ik zeker tevreden mee in de eerste grote ronde. Rick Flens rijdt zijn eerste Giro uit, net als Graham Brown. Jos van Emden haalt Verona en Tom Stamsnijder wint zelfs een prijs. Het sprintklassement. Tom, het zit erop. Ja, mooi. Vandaag heb ik nog wel goede benen. En ik denk, ik zag het parcours. En ik wist gewoon, dat is echt iets van mij. Rick, het zit erop. Je hebt het gehaald. Hartstikke idee. Ja. Dat mag op gedronken worden. Ja, daarom. Ik ben wel. Geef toch wel een voldoening. Het zit erop, man. Ik had nog wel 2 weken doorgewild, hè? Met dit weer. Het is wel een mooie entree, hè? Ik zou je wel willen starten of finishen zo, hè? Pak even adem. Vandaag geen ijsberen, hè? Nee, ijsje straks. Goh, pizzaatje. Amaretto. Tweede in het ploegenklassement. Het was een zware Giro. La lingua dell'amore.